Er werden gouden bergen beloofd met de komst van een golfbaan van internationale allure bij het dorp Waterzande bij Perkpolder. De baan kwam er niet en er is ook geen alternatief. Maar dat betekent dat die trekker van formaat waarin je hier kwaliteitstoerisme onder andere zou kunnen krijgen, maar ook voor eigen gebruik, ja, dat allemaal nu in het ongewisse zit. En verder in deze Zeeland nu. Bewoners explosieflat nog in onzekerheid. En een boek voor klussers die er niks van bakken. Goedenavond. Een golfbaan van internationale allure. Woningen, een grote jachthaven en een opleving voor de middenstand in de omgeving. Het nieuwe dorp Waterzande bij Perkpolder zou een economische impuls van je welste aan de regio moeten geven. Die was nodig na het wegvallen van de veerdienst naar Kruiningen. Maar vanuit de gemeenteraad in Hulst zijn er nu twijfels. Het masterplan Perkpolder, inmiddels omgedoopt tot Waterzande, had eigenlijk al lang klaar moeten zijn. Het wegvallen van de bedrijvigheid van het autoveer zou vervangen moeten worden door een project met ongekende ambitie voor de omgeving van Hulst. Er waren dan ook grote verwachtingen. Het is een prachtig plan en daar kun je kleine wijzigingen in aanbrengen. Maar een prachtig plan en ik denk dat ik hier nog een balletje ga slaan. Maar het kroonjuweel van het plan, een 18-holes golfbaan die uitkeek over de Westerschelde, stierf een stille dood. En daarmee verloor het plan een groot gedeelte van haar glans. Ja, die is 7 jaar, bijna 8 jaar geleden, is dat plan al beëindigd. Maar dat betekent dat die trekker van formaat waarin je hier kwaliteitstoerisme onder andere zou kunnen krijgen, maar ook voor eigen gebruik, ja, dat allemaal nu in het ongewisse zit. Het multifunctioneel centrum komt er al niet meer. Hotel wordt ook alweer kleiner. De Veerhaven, er zouden ook tot 500 jachten komen. Ja, dat is ook al gereduceerd tot misschien maar een paar. Dus een reductie van enkel een dorp met een aantal overigens hele mooie appartementen en een paar huizen. Naar mijn stellige overtuiging doet dat niks af aan de sociaal-economische waarde van de ontwikkeling van het gebied. Een ander pijnpunt voor Willaert en andere raadsleden is de verkoop van 90 hectare grond aan de provincie. De provincie toonde belangstelling, die heeft zijn doelstellingen op het gebied van natuur. Het was logisch dat die provincie belangstelling toonde voor die grond. En dat die grond dus verkocht ging worden aan de provincie. Ja, ik vind dat nogal een majeure beslissing, want je geeft nu je kroonjuwelen weg en totaal geen grip meer hebt direct op wat er dan wel of niet ontwikkeld moet worden. Vooral dat de gemeenteraad niet is betrokken bij de verkoop zit Willaert dwars. Als je beleid hebt, dan heeft een raad de mogelijkheid om aan de hand van dat beleid vragen te stellen. Nu zitten we weer terug in en wat gaat er nu gebeuren? Dus u staat er vierkant achter dat Waterzande uiteindelijk straks de sociaal-economische impuls gaat leveren die ooit is beloofd. Daar sta ik vierkant achter. Ik ben ervan overtuigd dat daar sprake is van een prachtige sociaal-economische ontwikkeling in zijn geheel. Een compleet dorp uit de grond stampen is natuurlijk geen geringe prestatie. En Waterzande zal echt iets toevoegen aan wat ooit een leeg veerplein was. Maar of de verwachtingen waargemaakt zullen worden, dat zal een punt van discussie blijven. Waterschappen en drinkwaterbedrijven dringen er bij de politiek op aan dat ze werk moeten maken van de drinkwaterkwaliteit. Die staat volgens de organisaties onder druk. Door hogere temperaturen in de zomer neemt de vraag naar water toe, terwijl de beschikbaarheid juist afneemt in die periode. Ook zijn er zorgen over de kwaliteit van het water door vervuiling. De tekorten aan personeel in de zorg en techniek lopen in Zeeland de komende jaren verder op. Dat blijkt uit een nieuwe analyse van het UWV. In heel Nederland is sprake van een krappe arbeidsmarkt. In Zeeland is die zelfs zeer krap. Als er geen maatregelen worden genomen, vreest het UWV dat de kloof tussen vraag en aanbod nog groter wordt. Ook voor ICT-beroepen blijft de arbeidsmarkt krap, maar minder extreem dan in de afgelopen jaren. 2 dagen na de explosie leven de bewoners van het appartementencomplex aan de Schutterijstraat in Vlissingen nog altijd in onzekerheid. Het blijft voor veel mensen onduidelijk wanneer ze nou weer terug kunnen naar hun woning. Tijdens een bewonersbijeenkomst konden mensen vandaag hun hart luchten en vragen stellen aan de gemeente en de woningcorporatie.
In die gesprekken werd duidelijk dat de meeste mensen nog weken moeten wachten voordat ze terug kunnen keren naar hun woning. En nou ja, we hoorden net dat we hier waarschijnlijk nog 14 dagen niet in het appartement kunnen. Daar zou jij op in moeten stellen en dat maar dingen doen die je normaal ook probeert zoveel mogelijk te improviseren, dat je nog gewoon leuke tijd hebt. Ja. Want je kan wel in een hoekje gaan zitten en zitten denken van ja, maar hop. Dat helpt niet. Veel bewoners zijn op pantoffels en in pyjama hun woning uitgegaan. Om die mensen aan spullen te helpen is de ondernemersvereniging van Vlissingen te hulp geschoten. Nou, de allerbelangrijkste zaken zijn natuurlijk gisteren geregeld. De medicijnen, mensen zijn een tandenborstel en een schone onderbroek gaan kopen. Maar misschien zitten ze hier nog wel een week of nog langer. Ik bedoel, als je een huis moet bouwen ben je hier niet binnen een paar dagen weg. Wat wij proberen met deze actie is om komende week of weken een beetje aantrekkelijk te maken. Dus een puzzelboekje, maar ook een shampoo, een boek, een magazine, maar ook een onderbroek, een trui, nieuwe schoenen, sokken. Ja, noem het maar op. Voor alle bewoners staan goed gevulde tassen klaar om de komende weken door te komen. Het is nog niet duidelijk wanneer de bewoners terug kunnen keren naar hun woning. De Zeeuwse musea hebben afgelopen jaar samen 603.000 bezoekers ontvangen. En dat zijn er zo'n 14.000 minder dan het jaar ervoor. Toch zijn de musea tevreden en spreken ze van een heel goed en stabiel jaar. Het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk was net als voorgaande jaren het populairst. Gevolgd door het Polderhuis in Westkapelle, waar ook de vuurtorens onder vallen. Op de derde plek staat het museum in Vlissingen. En de kademuren in het hart van Middelburg krijgen een grondige opknapbeurt. En dat was ook wel nodig, want de ruim 120 jaar oude kade was instabiel met mogelijk onveilige situaties als gevolg. Maar het is ook een reden om een nieuwe kade te gaan aan te brengen. De reden is? Nou ja, reden dat het onveilig is om de vlak langs te lopen. Hoe ziet eigenlijk straks als alles mooi klaar is de kade eruit? De bestaande wulfjes die je nu daar ziet, die worden dus nieuw weer aangebracht op de nieuwe kade. Dus in wezen het uiterlijk van de kade zal weinig veranderen ten opzichte van wat je nu ziet. En de kade moet voor het einde van het jaar klaar zijn. Ja, klussen is makkelijk, iedereen kan het leren en het internet staat vol met klusvideo's die je kan bekijken. Maar auteur Jacques Vane uit Vlissingen gelooft nog altijd in de waarde van een echt boek met klustips. En daarom heeft hij het grote klusboek geschreven. Een boek vol met praktische tips om je op weg te helpen om allerlei klusjes in en rondom het huis uit te voeren. De meeste boeken namelijk die beschrijven werkstukken, dus die geven aan hoe je iets kunt gaan doen. Dit boek beschrijft de basistechnieken in 3 gedeeltes. Dus ik begin met de basisgedeeltes, echt het aapnootmies van het klussen. Dus welk gereedschap koop je? Is het handig om al meteen kluskleding aan te schaffen? Of heb je dat eigenlijk niet meteen nodig? En ik probeer echt heel erg basic mee te denken met mensen die beginnen. Want ik hoor ook wel dat mensen soms ermee stoppen omdat ze door de bomen het bos niet meer zien. Volgens Vane komt dat mede door al die tutorials op internet. Allereerst zijn de video's veel te lang en ze zitten vol met reclames. Het tweede punt wat ik heb is, je ziet een vakman. En dan kun je 2 fouten maken. De eerste fout is, het ziet er heel makkelijk uit, dus dat kan ik ook. De tweede fout is, dit gaat zo snel, dit doet hij zo goed, dat leer ik nooit. En dat is een valkuil. Om te voorkomen dat mensen afhaken, heeft hij dus dit boek geschreven. Juist zodat mensen een soort zelfvertrouwen krijgen. En dat is ook eigenlijk de ondertitel van het boek. Durven, doen, doorzetten. Je moet een beetje lef hebben. Maar je moet jezelf niet op je kop geven als het niet in één keer lukt. En dat kun je natuurlijk voorkomen, dat geldt voor alles eigenlijk, door makkelijk te beginnen. Vane heeft het idee dat het boek ook voor jongeren geschikt is, maar daar denken ze zelf anders over. Nou, dan kijk ik liever naar de plaatjes hoe het is, want ik heb zwaar dyslexie. Dus ik hou eigenlijk helemaal niet van lezen. Ik lees ook echt niet graag. Dus dat doe ik het liefst niet. Dus wat zou je met dit klusboek doen? Ja, dat zou ik dan als cadeautje geven aan mijn opa bijvoorbeeld, of aan mijn pa of aan mijn ma of zo. Dus ja, omdat het wel gewoon een handig boek is voor sommige mensen. Ik zou toch sneller op internet een tutorial opzoeken, omdat ja, je hoeft er niet snel voor te betalen. Of een boek moet je natuurlijk voor betalen, opzoeken een boek. En ja, de telefoon is handig, maar snel bij de hand ook. Naast alle tips en technieken die worden beschreven, wordt er ook aandacht besteed aan de mentale ondersteuning tijdens het klussen. Er zit zeker ook ondersteuning bij, zodat je de hamer er niet te snel bij neergooit.
En er zit een klein snufje filosofie ook bij, waarbij ik uitleg van dat als je iets zelf maakt, dan zie je ook wel je eigen fouten. Dan moet je leren om door te gaan, om mild te zijn voor jezelf, om door te zetten en daar eigenlijk geen punt van te maken, want anders haak je veel te snel af. In tegenstelling tot gisteren weinig zon, wel veel wolken met hier en daar ook regen bij maximaal 10 graden. Morgen overwegend droog, af en toe de zon en iets hogere temperaturen dan vandaag. In het weekend dan dalen de temperaturen weer met ook weer kans op vorst volgende week. Dus ja, haal die schaatsen nog maar eventjes tevoorschijn die je vorige week dus al klaar had liggen. Tot zover deze Zeeland Nu. Volg ons online natuurlijk voor het laatste Zeeuwse nieuws. Dat is in de app of via onze site en socials. Voor nu een fijne avond.